ya imana chego yesu mi mandak peken more mu dek no verte city police piesa hit peken ari hofi kami I city police torto yesu kami peki vroeg gekomen laat ik maar peki more torto gaan ik vandaag ook peki gaan hoor wat zeggen dan gaan ik more of doe ik op sila pek voor mij verte zak ik heb dat court case on the 5th. Please guys pray for me those case dan gaan ik more maar voor ik ga is ik vandaag beetje vroeg laat ik check so dit is hoe mijn maandag begin het ik en Dora ik en Leona die derde dag oro en ik heb daar zak zo bed voor mijn vertijzak maar ik moet morgen afgaan om dit beetje zeker te gaan maken ook in ja so die man het is gekotota die 26e en ik moet ook 200 aan Sula voor die project wat ik nou ingeschreven heb. Ik is zo onkant gevangen. Ik is zo Januari, Februari maand tage diep in die schuld. Maar hier is al voorzien. En zal het zo. God will provide. Ik geloof hier is al voorzien. Maar, het is uit.